Dus nou, hebben ze allemaal bij elkaar. Allemaal. Ja, dat Lang gebeurt niet geleden. vaak. Nee, 40 jaar geleden. Alleen Island is er niet, dus... Ja, dat we Toen we samen met hier z'n waren. allen hier waren. Zeker bij die kapper weer 72. geweest. Ja. Ja, ik zie het. Er zit iets van een beetje lak in, dan blijft het te hoog staan. Woensdag is Ja. ja, het staat allemaal op de brief. Ja. Ze doen meer stomme dingen. De medicijn in de plaats is gekomen van de Noordpool. Die hebben ze vergeten op te lossen. En bij meneer. Ja, we worden even lachen voor de foto. Je weet precies. Ik denk van, dan wil ik dat achter jou en dan moet ik daar ook wel even niet om. Ja, stel je dan voor, gisteren met Helene was het natuurlijk bij de doel van bestellen en van Esther. Want ik was toch met Helene voor de plek tot dat de ziel bezig. Nou, we hadden 1 laag in de Volvo met kratten. Rechts Mila. En daarbovenop hadden we al die bolletjes vol van Tante Siel. Die hele auto, zeg maar, al die achteruit is natuurlijk allemaal glas, hè? Daar lagen allemaal bolletjes vol. Het zag er niet uit. En toen kwam er iemand uit de straat, in de Nienoordstraat. Daar wonen ook Turkse mensen of zoiets. Er hing een moeder uit het raam en die zei tegen dat kleine zoontje, ga vragen, want die zag al die bolletjes vol. Dus dat kleine jongetje komt, mevrouw, is dat handel? En hij van, nee, dat is niet te koop. En toen kwam er iemand anders in de... bezig om iemand zijn hele leven weg te geven, weg te gooien, op te ruimen. En dat heb jij zelf uitgezocht in plaats van dat zij zelf het gedaan heeft. Ja, Dus het niet kan gewoon. precies. Dus dat is best wel... Ik kan me voorstellen dat het gewoon moeilijk is. Ja. Dus... Bye, Dushi. Love you, okay? Bye. Knuffels aan iedereen overal. Okay. Ik zei, hey, kijk, daar zijn ze. Dan zit hier alleen die zwarte mensen rondlopen. Quillen! Daar is Quillen! Sorry. Nee, maar Arba. Wat kan een beetje gebouwen, Jerry? Nee, zeg Om te zeggen, je weet het, de fietspad. Wat? Dat er een beetje, weet je, we gebouwen, dat maar niet een plintje, wat heb je een plintje? Wat is iemand aan het aan het ja, dat het paleis. Wat hebben we dit bij Zeeman, Jerry?
Waar ga je bijna? Dit is opbouwen, ja? Hoogheid, ik wil u vragen om de sleutel van het krabbengat met trots, met eerbied en met uw leut te gebruiken en daarmee het symbool van de macht van de stad in ontvangst te nemen. queda estranhar, Bolo queda estranhar. Ora me explicava que tu ainda não te vesti maneira ainda louco, idiota. Também nós como ainda louco, idiota, mas o nós está gewoon vestido. Imaginava esse aí. Einde. En Quelle, wat wil je zeggen? Het is een leuke carnaval, hè? Ja, dat is leuk. En deze gast
en deze vader van mij is gestoord. Ja. Wow. Hij is gestoord en aardig. Wat is hij? Hij is gestoord en aardig. Oh, 2 dingen Goeie tegelijk. combinatie, hè? Het is een hybrid. Het is een hybrid. Moet je het brengen gewoon. Ik vond het leuk hoor. Allee. outro não estou desfrutando de parte não bonita de Bergen op Zoom. Aqui nós chegamos binnenwater, nós temos een Bergse plaats. Een parte grande que na de oude pading die encerrar die dijk. Caminha da produzir e pescar e multiplicar mês controlar aqui na boa estreita e nada mas um edifício grande. Então, esse edifício é edifício que eu venho de met jou apartamento. Ja, mijn divisie. É edifício chama Statičalek. Statičalek é eigenlijk um nome de barco que aqui banda estava conhecido de aqui banda de Bergen op Zoom. Ah, dat is even ijs. Ik weet hier ongeveer.